Verderop ligt een piepklein eilandje in het water. Er staat alleen maar riet op. Dat eilandje heeft ze nog niet eerder gezien. Zo hard als ze kan, gilt ze: Bart! Je bent nog even om te oefenen? Ja, eventjes nog even wat terugnemen, want dan viel ik me toch nog wel even goed bij. Ja. Hoe vaak has dit stukje nou wel lezen? Nou, sowieso iedere dag wel. En ja, tussen praten en op school ongeveer 2 keer in de week. Maar even afke. Nienke is rustig. En Nienke die het in haar om meesken op sleeptouw te nemen in haar verhaal. En terug meesken te roodjen, je meesken mooi op sleeptouw. En beleven ze een avontuur. En ik denk dat dat heel mooi is van voorlezen. En ja, ik vind Nienke een hele goede kandidaat. En dan gauw naar huis om alles klaar te zien voor de finale. Nienke, dat is alles? Ja. Medaille, boek, spandoek nog. En wat zit er op het spandoek? Eventjes in de stokken dat we de derde in. Hang het op de kop. Oh, hang het ook al even mooi kant uit. Op de ene staat Nienke zet hem op. In Theater de Skoons op een gediek streden 2 jongens een tovervrouwje om de titel. Alles! Terwijl juffrouw Pot naast hem bleef staan, haalde hij met trillende vingers de papiertjes van de kauwgompjes. Plotseling, totaal onverwachts, zag hij vanuit zijn ooghoeken iets bewegen. Dat eilandje heeft ze nog niet eerder gezien. Het grote passend loopt ze verder. Uiteindelijk maakt Nienke haar titel aanstaan aan Marleen Kraan uit Snits. Ik wankelde en greep de druppels beet. Ik moest de lucht met grote happen inademen. Alsof alle zuurstof plotseling was verdwenen. En de winnaar gaat naar de landelijke finale eind mei in Utrecht.